Even lachen naar de camera. Eerste keer triathlon? Nee, dit is de tweede keer. 3 jaar geleden in Vlissingen een keer meegemaakt en dat vond ik zo fantastisch. Ik dacht, hey, ik zag dit voorbij komen, ik ga weer een keer doen. Dat was ook een 8e? Dat was toen ook een 8e, ja. Wat ik ervan verwacht? Ja, we gaan het wel zien. Dat is misschien de beste remedie. Wel een beetje getraind vooraf? Ja, dat sowieso. Ongetraind moet je niet aan gaan beginnen. Want dan, zeker met dit weer, dan train je een beetje onver. Wat denk je wat het zwaarste wordt? Zwemmen. Ja, zwemmen, ja. Dus gelijk al aan de kop? Ja, gelijk proberen mee te trekken. Hoeveel deelnemers zijn er vandaag bij deze top triathlon? Rond de 250 deelnemers. De triathlon op Walcheren is terug van weg geweest, hè? Gelukkig wel, ja. Vergeet niet, het is een gigantische organisatie. Dus we hebben daar echt 6 maanden echt part-time aan gewerkt. Dus gewoon 10 tot 20 uur, misschien wel 30 uur per week. Dus we hebben echt overal rekening mee gehouden. Ook qua deelnemers, qua organisatie, qua vrijwilligers en zo. En we zijn eigenlijk heel blij dat het allemaal goed verlopen is. Gewoon heerlijk zwemmen, in het kanaal fietsen naar de Schella en hier dan een rondje lopen. Heerlijk weer. En het is een thuiswedstrijd voor mij. Ik woon in Grijpskerken, dus heerlijk. Oh, in Grieps. In Grijps, ja. We zijn nu bij de Cycle Hub waar de atleten hebben ingeschreven. Dus die gaan zo dadelijk met z'n allen naar de zwemstart. Dat is bij de Honten, dus daar zullen wij het water in gaan. En dan zal er 500 meter gezwommen gaan worden. En daar moeten we dus straks rechts omheen. Rechts om de... Wat maakt die triathlon zo bijzonder? Iedereen kan meedoen, jong en oud. Het maakt allemaal niet uit. Man, vrouw, leeftijd 13, 14 jaar tot 5. Ik geloof dat de oudste bij ons 73 jaar is. Ja, het is gewoon hartstikke leuk natuurlijk. Het is eigenlijk gewoon voor iedereen. Hey, het rondje fietsen zit erop, hoe is het gegaan? Ja, ging wel goed. Het was redelijk windje tegen, maar het ging goed. Tempo verhoogd op het einde. Geprobeerd om het lopen zo makkelijk mogelijk te maken. Maar ja, het was toch best wel zwaar hoor, de wind tegen. Ik had niet verwacht en het warme temperatuur is best lastig. Ging goed, veel wind. Leuk om te doen. Laatste stukje een beetje bijkomen, dat lopen is erg zwaar. Dus nu laatste rondje, maar dat komt goed hoor. 5 kilometer. Ja, ik ben eigenlijk een hardloper, dus het zou moeten lukken. Succes. Dankjewel. Gaat het? Prima. Zeker? Helemaal goed. Hartstikke geweldig. Geen spijt? Nee. Nee, het is echt superleuk. We zijn moeder en dochter uit Hulst. Ik doe wel meer mee aan het loopcircuit, maar mijn dochter werd er allemaal enthousiast van dit. En toen hebben we gezegd, dat gaan we samen doen. Ja, ze doen het fantastisch. Op karakter. Hoe is het gegaan? Goed. Hoe slecht het ook ging, ging het hartstikke goed. Je ziet er nog redelijk fris uit. Ja, zo voel ik me ook. Valt mee. Ja, als er geen moeie beentjes waren, dan was het eigenlijk heel erg mooi. Ik denk dat we misschien volgend jaar al naar 500 kunnen gaan zelfs. Dus dat is wel onze ambitie. Veel mensen lekker laten sporten. Iedereen op elk niveau kan meedoen. Dus een topper, maar ook echt een pure recreant. En dat is eigenlijk onze doelstelling.